Goeiejoen, wij staan hier nu op een hoek bij de Rabobank. Want wij hopen dat wij straks een sneak preview krijgen van onze nieuwe website. Het is de bedoeling dat we nou straks ergens maar heen naam worden. Dus ik ben wel benijd. Oh, ik heb wat aankom. Oh, ja, ja. Oeh, daar hebben we. Daar goeie. Wie ben je hem? Ja, we hebben een afspraak. Eerst een driehoek en dan kan je mooi stappen. Oké. Nou, wat zullen we barren? Daar gaan we helemaal. Ja. Dat is een liedzaantje, hè? Waar binnen je? Ja, Mag we net vertellen? Al hier anoniem, hè? Het is al hier anoniem. Kunnen we hier er weer uit? Ja, al mooi hier weer uit. Maar het is me wel goed aansturen, hè? Want ik zie nog natuurlijk niks. Auw! Auw! Oh, zo, daar gaat onze cameraman al. Ja, tik hem hollen. Om mijn hol mag ik bukken? Ja, of hier. Trapje naar beneden. Trap naar beneden. Oh ja, ja. Zo. Nou, Dan dit- maar de plan ook weer uit. Oh, nou, dat vind ik wel even fijn, hè? Zo.